als chauffeur aan het petje kijkt, want het is eigenlijk een petje, moest ze even door de roer. Dan zie je dat dit het Rulsberger muzikantenpetje is. Ja, loop er maar even in. Dat de mensen toe zo kunnen zien dat het ongelogen is. En dat zie je dus vanaf de weg. Ja, de rest kent ze zelf al, hè. Ik vind het wel. Ja, dat zie je vanaf de weg. En dan... ja, als dit geen poolsachtige tuin is, dan weet ik het ook niet meer. Met een huisje erbij en een viever. En wat wij dan denken als we zo'n peetje zien, dat is, ja, dan moeten hier toch muzikanten zich ergens schuilhouden. Ja, niet in het leuke huisje. Maar misschien dan wel ergens in het huis. Toch wel leuk, hè? We zien nog nooit ontvangen met een vreugdevuur. Er staat in een auto. En het beurtje staat op. Hopelijk schrikken ze niet al te hard van ons. Deze deur open. Het Brokerhoes. Staat hier. Nou jongens, het wordt wel spannend. Zullen we anders gewoon, in plaats van dat we de mensen achterom laten schrikken. Hallo, volk! Goedemorgen! Nou, alles zit mooi in de verf. Nummer 7. Hey. Kijk. Niet schrikken. Ja, ik zie het. Hoi. Ria. Ja. Gok ik. Ja. Ja, de zuster niet doet als een Ger. Nee, niet maar meer echt. als een Ria. Gerlie op de bank. Oh, Gerlie op de bank. Wie worden zo onbescheiden om het Rulsberger, of Thaler? Rulsberger muzikantenpetje. In te rieën. Hallo. Ha! Alien. Ja. Ger. Ha! Als het 1 en 1 is dan 2, hè? Ja? Ja, serie is best de Ger. Maar? En die loopt op de bank. Ja, dat hebben ze gezegd. Ja. Maar dat... Is dat niet een beetje vroeg om al op de Wie bank te zat liggen? Ja. de koffie te drinken. Ja. Oké. Ger en Ria. Het Rulsberger muzikantenpetje. Ja? Ik zal bekennen dat we al eens eerder bij jou achterom zien gereden. Oh, dat is leuk. Omdat we dat beurtje zo gestolen, Ja. een groen beurtje. En als je het programma ongeveer kent, dan weet je misschien, Ja, we zien nogal, ik vooral, nogal nieuwsgierig. Ja, dat weten wij ook wel, want we zetten mij expres in televisie uit. Omdat Zo ik te, erg is het. Zo erg Ja. is het. Dan weer ik te nieuwsgierig. Ja, zoiets. Oké. Ik zal het in mijn oren knopen. Dat. En dan denken we, als we zo'n beurtje zien, en we zien den tuin, prachtige tuin. Nou, echt op zijn paas best, hè? Zoals ze Ja, zeggen. nou ja, ja. geel is, hè. Ja. Nou, heel is met een huisje en een vieverke. Nou, de gezelligheid komt nog net niet letterlijk op ons af. Maar wat voor muzikanten zien dat dan, die Rulsberger? Zullen we eens naar dat repetitielokaal gewoon, dat petje in, dan loop ik met hem mee. Dat vind ik nou leuk, hè. Mensen die het programma kennen, die gaan op een gegeven moment al invullen voordat ik de vragen stel. Ja, Ger. Nou, ik kan je de schoenen uittrekken, De klompen. klompen. Die had je al gezien. Ik Ja. had je al geroepen bij de achterdeur, maar dat reageerde niet meer dan. Zullen we zo lopen? Dat is goed, dat is goed. Mag ik ook mee? Ja, gezellig. Dan ga ik vuren. Ja, maar Doe ik gewoon op de sloop. op de sluifjes. Ja.
Oh, ik ga aan Elvis denken en Blue Sweat Shoes. Ja, Ja. dat waren jullie. Nou, we toch in de muziekwereld bezig zijn. Hoe lang woont je hier al, Ria? Ik woon al mijn ganse leven hier. Dit is die... Oh, Dit is mijn ouderlijk huis. Het kan slechter, hè? Nou, ja, kan Ja, nou, slechter. Dat huren we niet meer. Nee. Nee. En geen lef denk ik vooral aan de achterkant. van het Vooral huis, of nee? zomers. Ja, ja. Vooral zomers. Kiepkes Oh, erbij. Ik heb het verkeerde sleutel. Kom maar. Verkeerde sleutel. Ja. Kijk, want als we het dan toch over Bertjes hebben. Bertjes. Nou, misschien heeft iemand van de keeper wel Bertje. Het Brokerhoes. Ja. Waarom hebben ze dat zo? Dit gebied hier, Is het Broek. dat is het Broek. En we hebben hier een repetitielokaal met een orkest in een oude champignonkwekerij. En dat is het Brokerhoes. Zo is het ontstaan. Het Brokerhoes. En hier weer volgens mij ook wel eens dukker. Of is dat voor de repeterende Wel, muzikanten, die ook, stukjes? ook. Of voor het publiek? Nee, publiek. We hebben hier geen... dit is een repetitielokaal. Treedt u binnen. Dank u wel, mevrouw Kouwmans. Bestiegt het gek? Welk? Nee, dat is niet mijn instrument. Kijk eens even aan, zeg. Dit is ons repetitielokaal. Lukt het, jong? Goddomme, zeg het. En ja, we zien een ontstaan als een blazerorkest. Ja, dus geen Joekskapel, maar een blazorkest. Ja, heel vroeger was het een Joekskapel, de herriescheppers. Ah, oké. Toen zijn er muzikanten bijgekomen die echt muziek kosten maken? Ja, echt, maar een beetje verder muzikaal onderlaag Ja. waren. Ja. En daarna, toen hebben we veel Tsjechische en Egeländer muziek gaan maken. Ja. Daarna moesten we de meert natuurlijk een beetje uitbreiden. En dat hebben we gedaan met een combo. Dus er zit nog een gitaar bij, zangeres, een zanger. We zien overgegaan naar de drums. Ik speel de drums. Ah. Er zitten toetsen, accordeon. Dus we maken nou zo'n breed programma aan muziek. En we spelen veel in de regio, Duitsland. En dan op dorpsfeesten. En, dus tamelijk serieus. Je ziet regelmatig van de stroot. Ja. Ja. Ja, maar we moeten altijd op straat van de straat te zien. Ja, dat is ook wel weer waar natuurlijk. Ja, als veel openlucht of meestal binnen? Van alles wat. Van alles wat. Van alles wat. Matinee op een kermis? Nee, niet direct kermissen. Nee? Maar echt bijvoorbeeld een dorpsfeest in Duitsland, zo'n ja, voor de vrijwillige feuerweer of de Wienfeesten. Niet, wo ook natuurlijk aan de dansvlekken daarbij is, hè, dat de mensen nog lekker even de voetjes van de... Altijd. Lekker ouderwets, hè. Ja. Er wordt nog gedanst en weer. Hoeveel mensen we al in onderweg hebben gehad die zeggen dat ze elkaar hebben leren kennen bij dansen, lang geleden. Maar ik heb het gevoel dat dat weer een beetje terugkomt. Het is voor een orkest best wel moeilijk om aan redelijke optredens te komen. Toch? Ja, ja. Ja? En het is een uitstervend vak. Welk Muzikant. Zo, op die manier zoals wij dat spelen. Omdat de jeugd niet meer zo automatisch hetzelfde instrument gaat spelen als pap of mam of zo. Bij de harmonie ja, of de dat is ik denk dat de jeugd zoveel heeft dat ze er niet meer instappen. Ria, en de naam, waar komt de naam vandaan? De Rulsberger is, de Rulsberg is door die bossen tussen de A73 liep er tussendoor. En die hebben door vroeger op de Witveld gerepeteerd. En toen kwamen ze hier en toen hebben ze zich over een naam zitten te praktiseren. Kijk. En daar is de Rulsberger uitgekomen. Goh, weer wat geleerd. Ja, Dat de Rulsberg, of de Rulsbergen... de Rulsberg is dat door tussen de... Maar is dat ook eigenlijk een berg? Ja. Er is ook een berg, er wordt al motocross gedaan. Dat is de Rulsberg. Oké. En wie is Betty? Betty is de saxofonist van de kapel en die is jurg geweest. Kijk. En dan wordt er... Ja, Gert doet dat bij. Oh, wacht. Oh ja, hij wordt eerst als kier... Een andere naam gestoven.
Kijk, want dan kunnen ze natuurlijk niet weigeren om de fraai mee te nemen. Hè? Op de, een soort van chantagemiddel is Ja, het er, Ger. strategische oorlogsvoering is dat. Ja. Met hoeveel man ziet je? We zien nu nog met 15. Oké. Maar dan wil ik wel even toch van de gelegenheid gebruik maken. Ik was er al bang voor. Ja, want wij zoeken nog op verschillende secties, nog verschillende muzikanten voor in een gezellig orkest. Dus bij deze mensen, bel u aan, Rulsberger muzikanten, je vindt ze op internet. Ik wil niet veel zeggen, maar mensen gaan er toe nou aan twijfelen of dit wel allemaal spontaan is. Ik dacht dat zo Ja. staat daar wel drukker op een bühne of zo wat te vertellen? Nee, met een nooit. Nooit! Nou, het Jawel, kistje. kistje wel, maar voor de rest. Wat Het kistje. wat is het kistje? Kistje is we hebben een café in huis en op dinsdagmiddag is het kistjesbal. Dan mag iedereen die wat te wouwen heeft, een gedicht. Met de carnaval? Een of mop, wat? ja. Oh, het kistjesbal. En die mocht daar gewoon wat vertellen. Op een oud bierkistje, een houten bierkistje, gewoon in de volkcafé. Nou, en dan moet een beetje een verhaaltje van in elkaar brabbelen. Hè. Dus door weer eigenlijk buurtredners geboren? Of wie moet dat? Dat kan iedereen zien. Wat Kijk. leuk. En wordt dat nog steeds, wordt er nog gebruik van gemaakt? Jazeker, want dat is volle bak door. Dit gaan we onthalen. Het kistjesbal. Geweldig. Ja, dat is Ja, echt... En dat bestiert ook al... dat weet ik niet. Volgens mij 18 jaar. briljant. Dinsdagmiddag. Het is Met de de carnaval. gezelligste merken in de carnaval, vind ik. Dat is echt heel leuk. Goh, als er reacties komen, zullen we dan ook direct doorsturen? Hartstikke keer. Kijk. Ria. Ger, Dankjewel. Ja. bist er toch niet van niks van de bank gekomen? Oh, fuck, als ik dat nou heen doe, Ja. dan kijk, let op. Kijk, zo ze dat. Wat heeft ze gedaan? Bist je Nou, sliepen geweest of zo? Ik heb een tummelwerkplaats in de vrije tijd. En ik ben nou, ja zeg maar wat voor de buren, 9 garagedeuren aan het maken. Oké, als je klusjesman nu de keer, moet je dan ook moet reageren? dus iemand anders bellen.